Welcome. This is the energy vibration Lezing for the month van April 2018. The month van April is have the energy of a vuur energy. This is echt vuur. Dus voor de Ram, Leo en boodschapten mensen is een positieve maand voor jullie. In deze maand, de kleur is de lichtblauw. Het is een maand van tranquility. Het is een maand van de begin van tranquility voor de rest van het jaar. Oké? Omdat nu begint je de tweede kwartaal in het jaar. In ieder jaar heb je 4 kwartaal. Nu begint je de tweede kwartaal. Dat is april, mei en juni. Nou, in deze maand van april, het is zeer vuur, is kracht, is passie, is werk, is focus on dat soort van ding om even je passie, je werk, met werk komt je financial balance in stabiel. We hebben de energie van de sekwagen, dus dit is een maand van verhuizing, verandering. Op een nieuwe pad gaan lopen. Succes komt naar heel veel van jullie. Positive energies komt van jullie ook. En het is een soort of energy wat plaats is genomen om best wel goed positieve situatie in je leven om te brengen. Als we gaan even verder en we gaan even connecteren en de verstand hier van wat gebeurt en wat plaatsnemen, dan gaat je realiseren dat verandering is in de maand. In de eerste week krijg je ook die energie van de vuur. Dit is positief, dit is goed, want dit heeft een effect op iedereen, omdat het is een staat van verandering, van movement, transformatie van allerlei dingen. En dus is ook die energie van de eerste week. De eerste week is een goede week voor de Leo's. Tweede week heb je die energie van innerlijke kracht. De nummer 8 hier komt op. Het is een zeer positieve tijd. De innerlijke kracht heeft die energie van de infinity symbool. Dus een overwinning komt. En als je hebt een rechtszaak, je gaat even zien dat je gaat even winnen. Of een verschil van mening met anderen. Dat je gaat hierover winnen. Oké, dus de tweede week is voor de boodschapten mensen. Derde week komt op met de energie van de hermit. Dit is een week voor de scorpionnetjes en some voor de spices, wat meer voor de vismensen. Meestal is een week voor de scorpionnetjes, want het is een week dat affect iedereen, dat iedereen gaat even zichzelf even opzoekt om innerlijke wijsheid en wetenschap om te zoeken. Oké, dat is een week wat is een rustige week, want het is de energie van water. Laatste en vierde week heb je de raad van fortune. Dus dit is zeer succesvol voor de Leo's en voor de boodschappenmensen. Het is een weer succesvol maand voor de Leo's en de boodschappenmensen. De raad van fortune heeft de energie van de rammensen. Oké, dus de situatie met mensen, de rammensen. Hier staat de energie van de raad van fortune hier voor deze mensen. Als we gaan verder in en we bekijken de tweede laatste week, in de eerste week, en de beginning van de tweede week krijg je een luchtenergie. En wat ik moet tegen jullie zeggen is dat dit is een goede tijd, de laatste week van de eerste week en de tweede week van de beginning van de tweede week, in de beginning van de tweede week. Je gaat even zien dat voor de luchtmensen, daar komt even balance, oké? De connectie, daar komt even balance in van de laatste week tot de tweede week, de beginning van de tweede week. Daar komt even balance voor jullie, omdat het is een vuurmaand, dus voor jullie is een beetje onbalanced man. Voor de Leo's en de boodschappen die hebben een rechtszaak, daar is best wel een groot overwinning voor jullie. Als we bekijken de tweede week gaan, de derde week,
hebben wij dadelijkheid. Informatie komt naar jullie naartoe. Jullie beginnen te zien een situatie voor wat het is. Jullie beginnen te zien de uitspeling van een situatie. Iets dat is plaatsgenomen dat je hebt geen dadelijkheid over met innerlijke kracht en dat soort van dingen. Kom je tegen de waarheid van een situatie. Dan bekijken wij de derde week tot de vierde week. Jullie gaat besloten om een situatie weg te lopen. Om de energie van justice, de energie van balans komt in. En dit is een uiterlijke balans van ontrek-situatie dat was in je leven gebeurd. En nou zie je wat is hier gespeeld. En nou liep je daar weg en je draait je rug daar naartoe. Oké? Outcomes, positive outcomes voor de mensen met rechtszaak. Dus als je bent aarde mensen of een Leo, als je bent een stiermaak of steenbok persoon en je hebt een rechtszaak, daar komt een goede uitkomst en je beëindiging komt binnen en dan je gaat daarvan weglopen. Voor de Leo's een groot overwinning en voor de boodschappenmensen een groot overwinning komt ook voor jullie. Als we kijken even verder, de uitkomsten voor een situatie waar sommige van jullie watermensen, dat is de viskreef en steenbok, de viskreef en scorpion mensen, je gaat je rug naar een situatie even terugzetten en je gaat even verder uit in je leven. Dus als je bent een viskreef of scorpion of je bent een tweeling, weeskal of een waterman. Je gaat je rug naar een situatie en je gaat vooruit gaan in je leven. Informatie komt naar jullie naartoe en deze informatie is over wat is plaats gebeurt en je zet dit achter je rug. Oké? In je werksituatie. Voor de dames over 40 krijg je goede nieuws over werk. Voor sommige van jullie dames over 40. En dit heeft mee te maken, ja, dames over 40, je krijgt informatie over werk. Deze informatie komt naar je toe. Nieuws over een nieuwe start komt naar je toe. Voor de mannen over 40 krijg je in je carrière krijg je in je carrière zoiets als promotie. En deze promotie is best wel een goede promotie en dat soort of ding. Help, steun, maar je wil een stabiel situatie in je leven. Het is doorzetten voor morgen en je hebt heel veel kunnen aannemen en dat is best wel goed. In de zakelijke wereld, het wordt een goede maand voor jullie. Als we gaan even verder kijken naar de mensen 18 tot en met 30. Je krijgt een nieuwe start. Deze nieuwe start komt voor jou in werkgelegenheid. Deze nieuwe start komt in relatie. Deze nieuwe start komt in familiegelegenheid. En het is best wel in positief opgenomen. In liefde, jullie krijgen de energie van de 10 van cups. En de energie van de 10 van cups is dat there is balance. There is balance in alle relaties rond jullie. In deze maand, je hebt geen obstakels in je relatie. Je relatie gaat best wel goed. Positive energies komt op in de familie, maar ook in je intimate relatie. Als we gaan even kijken bij geld. Wat ze zegt is dat vraag even voor hulp. Als je hebt hulp nodig, vraag even voor hulp. Want als je even voor hulp vraagt, het gaat naar je toe komen. Voor sommige mensen dat hebben een blokkade met de financial flow, met je geld. Deze blokkade wordt opgelost. En hier nou ga je zien vrijheid. Dat geld komt naar je toe. Dus wij hebben carrière, liefde en geld. En nou we gaan even kijken naar de zodiac energies. En hier voor de zodiac energies hebben wij
de energie van de mensen die is geboren. Als je bent best wel geboren 12 uur 's ochtends en 6 uur 's avonds. De zonmensen heb je best wel om mee te maken met de planeet van Pluto. De planeet van Pluto, dat betekent dat het wordt weggetrokken uit je leven. En als ik heb gezegd, in de tweede week, in de derde week heb je mee te maken met de energie van de schorpionetjes. Die komt ook op om sommige mensen, als je bent een vuurenergie of zo, de schorpionetje misschien wordt uit je leven getrokken of weggelopen. Of die kan best wel in je leven komen, maar het is meer van, die gaat weg. Voor de boodschatten, dat is in de tweede week, heb je de energie van de boodschatten hier terugkomen voor de zonnige mensen. Dat is de mensen die is geboren tussen 12 uur 's ochtends en 12 uur 's avonds. Deze zijn voor jullie. Misschien gaat de boodschatten weg uit je leven. Dat betekent om hoe dat is voor jullie afgelopen. Oké? Dan gaan we even de lunamensen even gaan bekijken. En voor de mensen die na 6 uur 's avonds is geboren, heb je mee te maken met de watermensen. Oké, dan heb je de vismensen. Oké, en dan heb je de Steenbokmensen. En wat ik moet tegen jullie zeggen, jullie lunamensen, omdat dit is een situatie waar je intuïtie, psychic intuïtie komt even sterker uit in deze periode, omdat je krijgt hulp van de watermensen, de vismensen en de steenbokmensen. Oké? Dan, de laatste energie wat ik heb voor jullie is dat het zegt, wanneer je bent even aangesloten met de source of all things, met de universe, dan kan je echt de steun krijgen van de universe. Dan de universe ga je steunen. Dames en heren, het is de maand van april 2018 en ik wens jullie een zeer positieve maand. Namaste. Tot volgende keer.